dit was wel de overwinning van de beloften van PEC Zwolle. Ja, daar zijn we ook allemaal heel blij mee eigenlijk. En 4-0, best wel een makkelijke overwinning, denk ik. En nu op naar zaterdag. Ja, overwinning die ook te stand komt door de eerste twee goals uit hoekschoppen. Flink op getraind de laatste paar dagen. Ja, de hoekschoppen tegen Fortuna waren niet wat we wouden. Dus we hebben goed op getraind. En het is positief. Was goed uitgekomen, denk ik. Ja, jullie kregen er vandaag ook weer genoeg. Ja, twee goede, denk ik. En koppen weer twee binnen. Dus we kunnen niet klagen, denk ik. Nee, nee, wat dat betreft hadden we er eigenlijk wel meer in kunnen. De eerste twee gingen eigenlijk prima. Hè? Ja. Twee uit een corner met het hoofd. En de tweede van jou. Ja, ja zeker. Maar 4-0 is, kunnen we niet meer klagen. Maar je hebt zeker gelijk. We hadden er zeker nog meer kunnen maken. Maar ik denk dat we niet te negatief moeten zijn. Nee, hoe voelde dat zo'n goal maken? Want het is je eerste... Ja, ik heb in de jeugd natuurlijk al een paar keer gescoord. Maar het is natuurlijk heel anders om in betaald voetbal te scoren. Dus ik was er heel blij mee, moet ik zeggen. Ja, lang naar uitgekeken. Ik heb nog niet heel veel wedstrijden gespeeld, maar natuurlijk, iedereen kijkt uit naar zijn eerste goal, denk ik. En ik ben heel blij dat hij vandaag gevallen is. Ja, want het was best even een ontlading. Ja, ik was heel blij. Vooral de 2-0 is ook best wel een belangrijke ding, dat je 2-0 voor zit. Dus dan kan je nog één goal incasseren. Dus, en dat is mijn eigen goal natuurlijk, dus ik was heel blij mee, moet ik zeggen. Ja, eerst. Dus ja, jammer dat je dat dan niet even kan vieren met mensen die op de tribune zitten. Ja, daar dacht ik ook over na, maar dat is niet anders. En, als de supporters weer terug zijn, hoop ik nog een keer te scoren. Dus dan doe ik het dan wel. Ja, moest je eerst even denken van nou, hoe ga ik dit vieren? Nou, ik moet zeggen, ik wist eigenlijk niet wat ik deed. Ik deed gewoon juichen, denk ik, uit mezelf. Ik wist eigenlijk niet heel goed wat ik deed. Dus moet nog even terugkijken, denk ik. Nee, dat is wel heerlijk. Lekker, zo'n overwinning na zaterdag. Ja, vooral na zaterdag. Ja, en dit boekt wel heel veel vertrouwen voor aankomende zaterdag. En dan moeten we weer bewijzen, denk ik. Ja, hoe zijn die afgelopen twee dagen en hoe ben je die doorgekomen? Ja, wat ik zei, het is, de wedstrijd was best wel snel weer, of van afgelopen wedstrijd twee dagen ertussen. Dus je kan niet te lang in de emoties blijven, denk ik. En de trainer heeft ook ons goed omgeschakeld en meteen voor deze wedstrijd scherp gemaakt. En dat hebben we goed gedaan. Dus, ja, en jullie begonnen scherp? Ja, we begonnen heel scherp. De eerste helft eigenlijk gedomineerd, denk ik. Geen kans weggegeven. En de tweede helft... iets minder, maar denk ik ook geen kans, echt goede kans weggegeven, dus nee, dat is positief. Dan maak je er ook nog twee, maar goed, er wordt ook heel veel gewisseld. Ja, maar ik moet zeggen, we hadden nog wel er meer kunnen scoren, maar ja, niet al te negatief zijn. Je wint 4-0, daar moeten we blij mee zijn. Ja, je speelt de hele 90 minuten. Ik neem aan dat je nog een paar wedstrijden wilt spelen dit jaar. Ja, de afgelopen wedstrijd heb ik helaas of heel weinig of niks gespeeld, dus ik was zeker blij dat even een bekerwedstrijd was. En toen ik hoorde dat ik mocht spelen, was ik heel blij en tevreden. En het is goed uitgepakt, denk ik. Ja, want er komen nu weer wat spelers terug van de bank, de ziekenboeg. Ja. Ja, dat gaat misschien wel weer ten koste van Raf van den Berg. Ja, maar het gaat nu niet echt om mij. Ban van Polen is een hele ervaren speler. En ik denk dat je met zijn ervaring heel veel aan hem hebt en heel belangrijk is voor ons de aankomende wedstrijden. En het hele seizoen nog. Maar vandaag onervaren achterin, misschien tussen haakjes. En dan gaat het toch ook prima. Ja, ging voor mij voor heel goed. Alleen de Eredivisie is nog wel wat anders. En je scoorde, dus kun je even lekker over nadenken en napraten vanavond. Zeker, ga ik zeker doen. Ik ga lekker slapen.